Verder nog even het prachtig zicht van de polders in Zeeuws-Vlaanderen. Het is al een paar dagen staking van de bussen en de treinen. Hier is altijd veel wind, dus men heeft oftewel tegenwind of met wind, maar het is ook ideaal om te trainen. En dan ook verder op mijn terugweg zie ik dat ze de fietspaden aan het vernieuwen zijn. Dat is wel fantastisch. De fietspaden worden op tijd vernieuwd, er wordt nieuw beton gelegd. Als men het verschil ziet met België, als men bijvoorbeeld in Sint-Niklaas binnenkomt op de grote baan, dan is er alleen maar putten in de weg, putten in het fietspad. Ik ben er al een paar keer serieus gevallen. Dat is al jaren dat dat zo is en dat blijft maar zo. Hier in Nederland, echt een pluspunt. De fietspaden zijn super verzorgd. Er is een goede bereikbaarheid om overal met de fiets naast de hoofdbaan of in de polders dus je te kunnen verplaatsen.